Dag luisteraar, leuk dat je luistert naar Compliance Adviseert. Het grote belang van integriteit binnen financiële ondernemingen en de bijzondere, wettelijk verankerde rol daarin van de compliance-functie fascineert ons. Daarom praten we ongeveer maandelijks met ervaringsdeskundigen en delen dit graag met een zo breed mogelijk publiek. Een podcast is daar dus ideaal voor. We zijn Niek Reuzelaars, zelfstandig compliance officer, werkzaam via Connective Payments. En ik, Erik Rijssenweber, compliance officer bij Triodos Bank Nederland. En compliance adviseert, abonneer je op deze podcast, zodat je geen gesprek mist. In deze eerste aflevering praten we met Remco Boer, directeur van Molly, onder andere verantwoordelijk voor risk en compliance. Remco werkt bovendien momenteel aan een boek over zijn ervaringen. Remco wil met ons delen hoe de wereld van deze zeer snel gegroeide payment service provider eruit ziet, de uitdagingen in zijn vak en hoe hij daarmee omgaat. Molly groeide binnen een aantal jaar naar een marktaandeel van zo'n 50% van alle webshops. Hoe deden ze dat? Dag Remco, fijn dat je er bent in onze prachtige studio hier. Ja, dankjewel. Je hebt meegemaakt de afgelopen jaren de enorme groeispurt die Molly als fintechbedrijf heeft doorgemaakt. Kun je iets meer vertellen daarover? Ja, misschien even een aanvulling op mijn introductie. Want jij stelde mij voor als directeur van Molly. Maar ik ben ondertussen voormalig directeur van Molly. Oh ja, dat wist ik. Dus een aantal maanden geleden ben ik daar gestopt. Nadat ik 5 jaar daar inderdaad een van de twee directeuren ben geweest. Ja. Even kijken. Ja, Molly. Ja, korte introductie van Molly is wellicht goed op zijn plek. Als Molly deden we eigenlijk een hele simpele dienst. Hè. We leveren betaaldiensten. En ik leg het altijd uit dat wij het pinkastje zijn van de webpagina. Wij komen in actie op het moment dat de consument op betalen drukt. En wij regelen dan de hele technische aansluiting en de afhandeling van de geldstroom die erachter. Ja, dus maar met die consumenten heb je zelf eigenlijk niet zoveel te maken. Je klanten zijn zakelijke klanten. Ja, onze klanten zijn de webwinkel. Ja. Die willen dat de consument betaalt en die willen omzet genereren. En dat kan de consument doen door het inschakelen van Molly of een van de concurrenten die wij hadden. Voor het doen van ideal betalingen, creditcardbetalingen. Molly ondersteunde jarenlang ook Bitcoin bijvoorbeeld. En allerlei andere betaalproducten. Mm-hmm. En wat Molly heel sterk onderscheiden heeft, is dat wij voor de webwinkel, eigenlijk het hele proces van aansluiten, van het verkrijgen van de gelden, van contractering en ook van de compliance, ontzettend makkelijk hebben gemaakt. We hebben eigenlijk al die processen die moeilijk waren, hebben wij versimpeld tot eigenlijk één druk op de knop. Zodat de klant bij ons, dus de webwinkel bij ons, binnen een kwartier live kon zijn. Oh, oké. Okay. Dus binnen een kwartier zijn. Ja, ja, huh? als je het vergelijkt met bijvoorbeeld de banken destijds. Daar was je 2 weken bezig met alleen maar het contract voor Ideal. Dan had je al een bankrekening, dus je was de due diligence al door. Dan moest je nog het contract sluiten en daarna volgde nog een uitgebreide technische integratie. Maar dat is alleen dat contractuele deel voor Ideal, dat duurde dan 2 weken. Ja. En wij hebben dus al die processen die ze bij een bank opgeteld misschien wel een maand doorlooptijd hadden, hebben wij dus allemaal geautomatiseerd en ook sterk versimpeld. Zodat dus een klant vanaf het moment van aanmelding tot zijn eerste Ideal transactie, er zat een kwartier tussen. Maar het zat hem denk ik niet alleen in een snel geautomatiseerd proces. Het is, je kon bij Molly ook meerdere betaalproducten afnemen, wat bij de meeste banken niet kon. Klopt dat? Of? Ja, dat klopt. Dus het is eigenlijk veel meer. Het probleem wat wij altijd gehad hebben is toch een beetje uitleggen hoe onderscheidend Molly was van de rest. Want als je zegt van ja, je kunt bij ons binnen een kwartier live zijn en je hoeft maar één knop in te drukken, dan lijkt het heel erg eenvoudig. Maar achter die eenvoud gaat heel veel complexiteit schuil. Want het is best moeilijk om dat te doen. Om al die verschillende betaalproducten te vatten in één contract bijvoorbeeld. Dat betekent ook dat je verregaande afspraken over de compliance moet maken met al die leveranciers erachter. Nou kijk, nu komen we op een interessant onderwerp. Ja. en dat soort afspraken waren heel moeilijk. Ik bedoel, ik heb met een van die leveranciers, het was een traject van 2 jaar. Voordat wij dat proces van aansluiten van hun versimpeld hebben tot 1 druk op de knop. Dat heeft mij 2 jaar gekost. Ja, dus iets simpel maken is eigenlijk heel complex. Ja. Ja. Maar we hebben natuurlijk, we richten ons op een luisteraar die compliance interesseert. Wat betekende dat voor het volgen van wet en regelgeving? Als je iemand binnen een kwartier een account geeft, dan weet je toch nog niet of die wel integere bedoelingen heeft met zijn account? Ja, dat is dus inderdaad een beetje de truc.
Wat kun je ons daarover zeggen? Ja, het zijn een aantal dingen. Molly heeft wel heel vroeg besloten eigenlijk dat die versimpeling en die eenvoud, dat de kern van het product was. Want Molly begon als technische partij. En waar aanvankelijk de technische integratie voor Ideal en zo ook bij banken heel erg complex was, heeft Molly een hele simpele technische integratie gebouwd. En eigenlijk hebben we die technische integratie langzaam uitgebouwd met meer betaalproducten, meer features, de grens over enzovoort. En we hebben die eenvoud hebben we altijd willen behouden. Waar je zag dat een aantal andere betaalinstellingen, PSP's en banken ook relatief eenvoudige integraties hadden, konden ze dat niet volhouden op het moment dat ze creditcard bijvoorbeeld introduceerden. Of dat ze grote klanten gingen bedienen, want dan gingen ze allemaal custom integraties bouwen en allerlei andere dingen die het allemaal veel zwaarder en complexer maken. Dus waar een heleboel anderen dus ook begonnen zijn bij de eenvoud, hebben ze dat op een gegeven moment losgelaten. Wij hebben dat niet gedaan. Wij hebben altijd gestreden voor die eenvoud. Hmm. En dus ook met compliance. Want Molly stamt nog uit de tijd dat het niet vergunningsplichtig was wat wij deden. Het was gewoon een technisch clubje met techneuten erin. Mm-hmm. En die dachten op een bepaalde manier van ja, het moet gewoon simpel, snel en klikker de klik en het moet werken. Toen ineens kwam compliance. Ja, en hoe ga je dan die compliance zo structureren dat je die eenvoud kunt behouden? En dat is eigenlijk wat ik dus ook 5 jaar lang gedaan heb, is gewoon strijden voor die eenvoud. En net zo lang duwen, trekken en manoeuvreren, ook om wet en regelgeving heen om te zorgen dat past. En bracht je dat wel eens in problemen? Ik bedoel, dat je klanten had geboord die je er later toch weer uit moest gooien? Ja, we hebben toen ik aantrad, kregen we eigenlijk direct te maken met een onderzoek vanuit DNB. Naar ons cliëntacceptatiebeleid. En dat was nog in de tijd, in 2014, dat DNB heel erg streng was. Ook richting de hele financiële sector. Ze werden zelfs geprezen door de politiek voor hun rechtlijnigheid. Allemaal in nasleep van de kredietcrisis. Hè. DNB moest strenger zijn. Nou ja, dat deden ze. Nu zijn ze juist fintech aan het stimuleren. Ja, nee, maar daar is toen een kentering in gekomen. Want wij kregen toen te maken met DNB. En die was het dus niet eens met onze cliëntacceptatie. En eigenlijk waar zat dat punt dan in? Waar hadden ze moeite mee? Het grote probleem was eigenlijk dat DNB vond en voor een deel nog steeds vindt dat onze business inherent hoog risico is. Dat hebben ze destijds ook gezegd in die jaarpublicaties en zo. Van de betaalinstellingen vormen inherent een hoger risico. Dus daar zijn verregaande maatregelen voor nodig om dat risico in te perken. En dat risico zit hem, voor zover ik kan zien, voornamelijk in het feit dat wij de klant niet fysiek zien. Ja, ja. Wat ik heel vreemd vind, heeft me altijd bevreemd. Nu nog steeds, maar ook in mijn discussie met DNB. Ik vond juist onze business geen hoog risico. Ik vond het juist een extreem laag risico. We deden geen contant. We accepteerden voornamelijk Nederlandse MKB-bedrijven die Ideal betalingen. Alleen Nederlandse? Primair. Europese, zou ik zo zeggen. Dus, okay. Nederlandse, Belgische, maar in ieder geval niet van buiten de Europese Unie. Die alleen maar, of primair, zeker in het begin, Ideal betalingen accepteerden. Dus het waren per definitie Nederlandse betalingen tussen Nederlandse consumenten en Nederlandse bedrijven. Voor regulier detailhandel. Dus ja, hoe laag risico kan je het krijgen? Maar die discussie hebben we toen gevoerd met DNB. Waar in DNB aanvankelijk heel rechtlijnig, heel stug en star erin zat. En ik zelf ook op een gegeven moment wel vreesde voor mijn positie. Want toen speelde ze ook de discussie dat DNB een aantal andere bestuurders van financiële instellingen eigenlijk afgekeurd had toen ze zittend waren. Dus die gingen ze hertoetsen. Omdat ze ze niet meer deskundig achten. Maar wat was op dat moment jouw achtergrond? Jij had wel die... Was je vooral commercieel zorgen voor automatisering van processen? Of was wist je voldoende ook van de integriteitsrisico's? Goede vraag. Mijn achtergrond was heel sterk in het betalingsverkeer. Dus ik wist goed hoe het betalingsverkeer werkt, hoe dat technisch werkt, hoe die partijen... Hoe die hele betaalketen eigenlijk in elkaar stak. Maar een groot deel van dat compliance beleid was ook wel nieuw voor mij. Dus ik heb me heel snel dat geprobeerd eigen te maken en ook een eigen visie erin proberen te ontwikkelen. Maar ik denk dat één ding wat mij misschien wel onderscheidt van een aantal andere bestuurders is dat ik die wetteksten zelf ook gewoon ben gaan lezen. En ik wil het dan ook begrijpen. Dus ik lees die wetteksten zelf en ik durf dan ook die discussie aan te gaan met DNB.
En daar stonden ze ook wel open voor dit. Ja, aanvankelijk dus niet. Dus ik kan me dus echt heel goed herinneren dat ik aan tafel zat met DNB en dat ik die discussie had met ze. En dat ik zei van ja, maar wij zijn helemaal geen inherent hoger risico. Tegendeel juist. Hmm. En dat zij toen aan tafel zijn gaan twijfelen aan mijn deskundigheid of integriteit. Weet je? Of ik was niet deskundig genoeg om hun te volgen. Nou, of ik was niet integer genoeg. En probeerde ergens een draai eraan te geven. Dus dat vond ik toen wel heel erg spannend. Omdat ze dus een aantal andere bestuurders ook afgekeurd of aan het keuren waren. Maar toen zag je dus wel een kentering ook langzaam in het beleid van DNB. En daar hebben we zelf ook in bijgedragen. We hebben toen heel sterk gelobbyd ook voor ander toezicht voor fintechbedrijven. Toch heel erg DNB en ook de politiek erop wijzend dat wij geen onderdeel waren van die kredietcrisis. Dat wij een ander type bedrijf waren. Dat er gelijk speelveld moest zijn in Europa. En dat wij juist bijdragen aan een florerende economie eigenlijk. Oké, maar welke integriteitsrisico's zag je wel? Welke maatregelen nam je om de verkeerde klanten toch buiten de deur te houden? Is dat alleen dat geografische aspect en het product Ideal? Of waren er andere zaken waarop jullie sterk konden letten om risico's te mijden? Nou ja, er zijn natuurlijk wel ontzettend veel risico's in de sector. Zeker in branches bijvoorbeeld, in bedrijfsstructuur, in landen. Mm-hmm. Dat zie je heel veel. Dat zag ik ook toen ik bij Molly kwam en ook een heleboel van de klantaanvragen die we binnen hebben gekregen. Ik heb zelf heel veel van die dossiers, zeker het begin jaren, allemaal persoonlijk afgehandeld en zelf de due diligence onderzoek gedaan. Mm-hmm. Dat je met hele creatieve bedrijfsstructuren kwam, met holdings op de Seychelles, Russische UBO's, Chinese UBO's, trustkantoren ertussen enzovoort. Maar ook allerlei bedrijfssectoren waarvan je weet dat het eigenlijk niet oké is. Allerlei type gokken, weet je, binaire opties. Weet je wel, dat was niet strikt verboden, maar we wisten allemaal heus wel dat het niet echt kon. En wij hebben toen wel heel duidelijk een keus gemaakt, een vrij rechtlijnige, om al dat soort type klanten niet te bedienen. Eigenlijk om het geautomatiseerde en eenvoudige proces wat wij hadden in stand te houden. Want zodra je dat soort due diligence moet gaan doen, ja, dan kan je ze niet meer binnen een kwartier boarden. Je overwoog ook niet om gewoon een uitzondering te maken, bijvoorbeeld alle klanten binnen een kwartier, maar enkele doen er iets langer. Nou, dat hebben we natuurlijk wel heel vaak overwogen, zeker als je de volumes of de marges en zo zag. We hebben heel vaak die discussie gevoerd. We hebben heel vaak wel een of andere gambling klant bekeken, echt van nou ja, deze kan misschien net wel, of een webcam bedrijf, van ja, deze is misschien wel oké. Maar goed, dan ga je er toch naar kijken en dan zit het toch niet lekker. En denk je, ja, dit is toch niet uiteindelijk waar wij voor stonden. En toch, je zag dat de rest van de sector dat dus wel deed. En die raakte dan toch tot zekere hoogte verslaafd aan die hoge marges. En dan zie je dus ook dat zij hele inefficiënte bedrijfsvoering hadden en zo, wat niet erg is als je hoge marges maakt enzovoort. Maar bij Molly hadden we denk ik iets wat bijzonderder was dan dat. We hadden dus een hele efficiënte bedrijfsvoering. Weet je, wij boorden per dag 300 nieuwe klanten met 3-4 man in een team. Dus als ik het goed begrijp, is het businessconcept simpel, snel kunnen boorden, maar gecombineerd met een low risk appetite. Ja, want eigenlijk kan dat dus alleen maar. Je kunt alleen maar die automatisering doen. Als je laag risico klanten hebt. Want zodra je complexe bedrijfsstructuren moet gaan uitzoeken, zodra je informatie uit Rusland of China moet gaan ophalen, dan stokt dat proces. En dan moet je een ander soort business hebben dan wat wij hadden. Dus ik veronderstel, jullie hadden koppelingen met de KVK, dat kon je allemaal automatisch. Ja. Hoe ver ging dat automatiseren? Was er helemaal geen handwerk meer bij? Of? Nou, we hebben het geprobeerd volledig te automatiseren. En dat traject was ik nog mee bezig, helemaal aan het eind. Want de enige handmatige stap nog was eigenlijk de risicobeoordeling. Al het andere was geautomatiseerd. Dus informatie werd automatisch opgehaald uit allerlei registers. Klanten werden specifieke vragen gesteld, op de PEP-vraag. Die werd dan gevraagd en die werd risk-based dan afgehandeld. Het enige wat, weet je wel, de automatische crawlers op die website zitten om die helemaal te scrapen, om domeinnamen te checken, hosting, locaties enzovoort. En dat werd allemaal op één hoop gegooid en dan voerde iemand nog een risicoanalyse uit en drukte op de oké-knop of de niet-oké-knop. Ja, dat is eigenlijk de enige handmatige handeling. Dit gaat voor mensen wat minder ingevoerd in compliance. Oh, misschien hier en daar wat te ver, maar, of wat diep, maar waar het op neerkomt is dat een aantal risicofactoren, die werden wel nog bekeken. Toch, als ik het zo, bijvoorbeeld PEP-status.
En wat een hele belangrijke stap in het CDD-proces, het Customer Due Diligence proces, het ken uw klant principe. Een hele belangrijke stap daarin is dat je toch ook nog wel die handmatige beoordeling doet van accepteren we nou die klant met alles wat we van hem weten. Ja, en dus ook wel het oordeel vellen, past deze binnen wat wij zouden verwachten. En onze verwachting was eigenlijk dat elke klant lokaal MKB'er is. Dus Nederlands of Belgisch of Duits lokale MKB. Nou ja, en daar verwacht je een aantal dingen bij. Je verwacht dat de UBO's Nederlander dan zijn of juist een Belg zijn in België. Je verwacht dat er misschien één holding of dat ze twee eigenaren zijn, dat iedereen eigen holding heeft. Dat soort bedrijfsstructuren verwacht je. Dus moet ik me dan voorstellen dat je die verwachtingen zo ver had uitgewerkt, zodat je automatisch ook kon vergelijken wat ik bij deze klant zie, dat past wel of niet binnen. Dus vrij standaard profiel. En dat werkt bij 90% van de klanten. Want 90% dan heb je is gewoon regulier MKB. En die heeft gewoon een website. En een Nederlandse klant heeft een Nederlandse website. Ja. Gehost in Nederland. En die heeft geen gekke dingen erop staan. Kijk, zodra je ziet dat die site gehost is in Pakistan, dan gaat hij het andere bakje in. Want dat is heel erg ongebruikelijk. Ja, en dat kun je allemaal automatisch uitlezen. Interessant. Ja. Jullie bedienden, voor jou moet ik dat zo zeggen, alleen websites, geen fysieke winkels. We deden alleen maar online, online betalingen. Ik moet ik kort even toelichten. Three lines of defense. Dat wil zeggen de verantwoordelijkheid voor compliance, voor het naleven van wet en regelgeving, voor het naleven van integriteitsdoelstellingen, ligt in principe bij de partij of bij de business afdelingen die de klantcontacten hebben, zal ik maar zeggen, op hoofdlijnen. En dan heb je de second line of defense, dat is compliance, die meer kijkt, begrijpt de business nou wat ze doen en hebben ze de juiste controls, gebeurt het inderdaad op wet en regelgeving en volgens ons beleid. En dan heb je nog een derde lijn, dat is de third line of defense, de audit, die kijkt compliance wel goed. Dus zo probeer je de verdediging op orde te hebben, want ja, defense. Is Molly erin geslaagd om op zo'n manier de three lines of defense in te voeren? En mijn vraag aan jou is ook, hoe zag jij jouw eigen rol daarin? Ja, het is sowieso binnen een kleine organisatie altijd heel moeilijk dat te doen. Absoluut. Dat ten eerste. Proportionaliteit. Proportionaliteit, want als je dan kijk, toen ik bij Molly kwam, werkten er 10 mensen. Waarvan 2 bestuurders en een compliance officer. Dus, en wat nog 7 mensen in de operatie zitten. Dus je ontkomt haast niet aan dat de compliance toch ook gaat meekijken, meewerken, gewoon de handen uit de mouwen steekt en niet alleen maar een soort tweede lijns functie bekleedt. En dat vind ik ook niet zo gek, want zeker ook het kennisniveau binnen zo'n organisatie is niet per se wat het moet zijn. Bij alle afdelingen, dus de operationele afdeling kan ook niet altijd alle dossiers afhandelen. Die hebben ook niet de tijd, die hebben de kennis niet, de inzicht niet, het niveau niet vaak om complexere zaken af te handelen of zelf een eigen analyse of een standpunt in te nemen op bepaalde regels. Dat maakt het heel erg moeilijk. Maar goed, naarmate je dus groter wordt, moet je dat wel steeds meer gaan doen. En dat is ook wel een traject wat wij ingezet hebben, al vrij snel, dat we steeds meer verantwoordelijkheid wel naar die eerste lijn zijn gaan brengen en zorgen dat die een eigen kennisniveau, een eigen kennis en kunde en ook dus een eigen beleid kunnen formuleren. Nou ja, ik kan me voorstellen in een organisatie waar dit soort processen zodanig geautomatiseerd zijn, dat de beoordeling, risicobeoordeling zelf eigenlijk nog het enige ongeveer is wat je handmatig moet doen. Ja, klopt. Dat daar ook, dat heel prettig is dat je twee lijnen dus ook veel makkelijker daarop hoeft in te zoomen. Je weet dat de rest van de processen al goed georganiseerd zijn. Ja, dat klopt. Eigenlijk wat wij wel hadden steeds was discussie over waar die grens dan exact ligt. Want als je dingen automatiseert, dan heb je dus heel weinig ruimte voor uitzonderingen. Dan moet je zeggen van oké, binaire opties kan wel of niet. Zeker als je dus honderden klantacceptaties en vragen per dag hebt, dan moet dat niet elke keer gewikt en gewogen worden van kan dit. Dan moet je gewoon per sector, per type, moet je zeggen ja, het kan wel of niet.
En als je daar dan de details ingaat, dan zie je dat er ontzettend grijze gebieden bestaan. Bij allerlei financiële instrumenten, maar ook allerlei farmaceutica, weet je, CBD-olie bijvoorbeeld. Daar hebben we een eindeloze discussie intern over gevoerd van mag dat nou wel of niet? Want strikt genomen mag het niet, maar je kan het wel bij de kruidvat halen. Dus ja, wat is het nou? En dat zijn dan discussies waar in eerste lijn geen tijd voor heeft. En waar toch wel een compliance adviserend, zo niet sturend in moet zijn. Van ja, oké, jongens, dit kan wel of niet. Ja. Maar ja, anderzijds, je zag ook wel dat wij als bestuur heel erg betrokken waren hierbij. Omdat wij dit toch als een essentieel onderdeel van ons product zagen. Maar zie jij jouzelf dan als een vertegenwoordiger van de eerste lijn of de tweede lijn? Met andere woorden... Ja, nou, dat is ook een goede vraag. Want het hele mijn probleem een beetje met het Three Lines of Defense model... is waar ligt de verantwoordelijkheid eigenlijk? Die ligt wel bij de eerste lijn. Dat zeggen ze, ja. Ja, dat zeggen ze. Maar die tweede lijn moeten controleren. Maar wie is dan verantwoordelijk voor die tweede lijn? Wie is dan de baas van de compliance? Dus ik heb eigenlijk altijd zelf gevonden dat wij als bestuur ook volledig verantwoordelijk waren voor de hele compliance. Dus zowel de tweede als de eerste lijn. Wat niet helemaal in het model past. Maar ik vond het wel belangrijk dat de hele organisatie compliance ook als een belangrijk thema zag. En het was niet iets achteraf of vooraf of wat dan ook. Het was een doorlopend thema. Maar had je het idee dat de compliance functie en dan niet jouw rol of misschien iemand anders in de organisatie, dat er wel echt een onafhankelijke compliance functie was? Ja, nou ja, onafhankelijkheid is ook altijd heel lastig, hè? Want wie betaalt zijn salaris? Wie besluit dat zijn contract verlengd wordt? Ja, dat ben je dan toch als bestuur. Dus... Nou, ik zou het zelf dan willen concretiseren door te zeggen, iemand die niet in de dagelijkse processen zit. Dus die, ja. Die een uitspraak over een bepaald proces kan doen zonder dat hij hem zelf heeft uitgevoerd. Ja, ja. Nee, maar dat hadden we. Dat was er wel. Dat was er in het begin minder, omdat in het begin was het een beetje meewerkend, was compliance meewerkend. Maar naarmate de organisatie groter wordt en meer verantwoordelijkheid aan kan, ging die compliance langzaam steeds verder naar de tweede lijn toe. Ja. Ja, compliance functie is eigenlijk natuurlijk nog wat breder, maar dit was wat ik bedoelde. Ja. Ja. We hebben het zojuist in het kader van compliance gehad over die automatisering. Welke limieten zijn er volgens jou aan automatisering? Kan je zomaar alles automatiseren? Nou, je komt heel ver, maar er zijn wel duidelijk wat limieten. Kijk, sowieso heb je natuurlijk gewoon de praktische limieten. Je hebt heel veel data nodig. En in Nederland heb je dan het goed Kamer van Koophandel, waar je heel veel informatie uit kunt halen. In sommige buitenlanden heb je dat niet. Je hebt andere informatie die gewoon niet beschikbaar is. Bijvoorbeeld UBO-informatie. Weet je, wie is nou de uiteindelijk belanghebbende van een organisatie? Wie is de grote aandeelhouder? Ja, dat weet je vaak niet. Bij een eenmanszaak kun je dat misschien wel... Ja, bij een eenmanszaak weet je dat. Ja. En vaak kun je een aanname doen als het een klein bv'tje is met een duidelijke DGA erboven, met een holding die op zijn naam staat. Dan kan je aannemen dat inderdaad de DGA is. Ja. Maar je hebt geen register waar je dat uit kunt trekken. Dus dat soort dingen zijn heel lastig. Hetzelfde geldt met een politiek prominent persoon. Dat is vaak ook wel een... Daar zijn registers voor. Die kun je inkopen en zo. Maar dan zit je ook weer met het kostenaspect. En of dat dan weer... Hadden jullie geen register daarvoor ingekocht? Nou ja, voor MKB'ers kom je dan dus niet uit de kosten. Want een MKB'er die in zijn hele lifetime 5 of 10 transacties doet, voor Ideal, waar dus een paar cent marge op zit, daar ga je die kosten niet op terugverdienen. Dus je kunt niet overal externe registers voor inkopen. Mm-hmm. Maar dat is dus een hele duidelijke limiet. Maar waar je dus ook heel erg aan vastzit, is de risk-based approach. Van het hele due diligence. En ik heb dat zelf altijd als heel fijn ervaren. En ik ben ook heel blij dat DNB die koers zo is gaan varen. Op een gegeven moment is die nieuwe anti-witwasrichtlijn gekomen en is überhaupt de hele sector meer naar risk-based gegaan. En het idee daarachter is eigenlijk dat je dus zelf als instelling een inschatting moet maken van je risico's. En daar zelf dan adequate maatregelen moet treffen. In plaats van dat DNB zegt, gij zult dit of gij zult dat. En dat is heel fijn, want daardoor hebben wij zelf een aantal controles en maatregelen kunnen uitvoeren op onze klanten. Bij de klantacceptatie, die wij nodig achten, zonder dat zij bepaalde dingen opleggen. Wat ik dan jammer vond, is dat ze dat niet volledig doortrokken naar alles. En bijvoorbeeld die PEP-vraag is er weer zo eentje. Dat is voor ons altijd een hele lastige vraag geweest. Want enerzijds was zo'n register te duur voor ons klantsegment.
Dus zijn we dat onze klant gaan vragen. Alleen onze klant begreep de vraag niet. Want de gemiddelde MKB'er snapt die vraag niet. Dus je krijgt mensen die zijn dan penningmeester bij de lokale afdeling van het een of ander. Duidelijk een pep. En die, ja, die vinken zichzelf aan als pep. En dan moeten wij weer gaan aantonen dat hij heeft wel gezegd pep, mee, maar het is hij niet. Ja, dat kost weer handwerk en dat wil je weer niet. Nee. Terwijl ik heb altijd betoogd, ook richting DNB, van ja, wat is nou de achterliggende vraag eigenlijk die je wil weten van die pep-check? Je wil weten of iemand een politiek prominent persoon is, om te kunnen beoordelen of zijn business misschien gerelateerd is aan corruptie of iets dergelijks. Maar als je een MKB'er hebt met een omzet van onder de 50.000 euro, ja, wat is nou de kans dat die daadwerkelijk bij corruptie betrokken is? Waarom bestempelen we dan niet dat corruptierisico als een risico en hebben we dat pep als een element daarin, in plaats van dat je ons voorschrijft om voor elke klant vast te stellen of die pep is of niet? Maar ik kan me voorstellen dat DNB daar weinig flexibel in kan zijn. Nee, ja. Het is echt wettelijk. Precies, en dat vind ik dus heel erg jammer. En daar zie je dus wel dat ze beperkingen in. Ja. Dat als ze dit soort dingen heel rigoureus voorschrijven van gij zult dit doen, ja, dan moet je dat wel doen, want anders ben je overtreding van de wet. Ja, ja. Maar ik heb nooit niet het idee gehad dat wij nou echt hele feitelijke risico's hiermee aan het mitigeren waren. In hoeverre werd er bij CDD-processen ook geleund op de automatisering van transactiemonitoring? Want wat jij nu zegt, die PEP zou je er toch uithalen als die zich niet eerst meldt op het moment dat hij ineens 100.000 euro... Precies, en dat is eigenlijk wat je wil. Want je wil weten of die corrupt is en of die aan het witwassen is. En dat kun je dan vervolgens met transactiemonitoring kun je dat heel goed inschatten. En werd er dan ook gedacht over hoe kunnen we weer afscheid nemen van een klant? Laat ik het anders stellen. Is het wel eens voorgekomen dat je achteraf afscheid wilde nemen van een klant? En hoe ging dat? Ja, dat kwam natuurlijk heel vaak voor. Zeker als je de voordeur wat verder openzet. Dus niet meer de portier aan de deur, maar de portier ook binnen. De uitsmijter. En dan dus letterlijk iemand eruit kan zetten. Dat gebeurde inderdaad. En wij behielden ook altijd het recht om dat te doen. Wij hebben altijd gezegd, van, ja, we zijn geen nutsfunctie. Wij accepteren alleen maar klanten die binnen ons risicoprofiel passen. En pas je daar niet in, dan nemen we afscheid van je. Ja, dat is natuurlijk bij een betaalinstelling anders dan bijvoorbeeld bij een bank. Ja, die voelt dat anders. En er zijn ook rechtszaken geweest, bijvoorbeeld de Hells Angels bij ABN AMRO. Ja. Dat ABN AMRO verplicht werd om die rekeningen te hanteren. Ja, daar zijn meer gevallen van. Ja, ja, dat dus en dat die luxe hadden wij wel. Dat wij afscheid konden nemen van klanten. En dat hebben we dus ook regelmatig gedaan. Dus dat werd er contractueel al... Ja. Kun je iets vertellen over hoe je dat dan benaderde? Ja, dus er stond wel iets in de contracten inderdaad. Dat wij dat wij ze af konden sluiten op het moment dat ze een hoger risico vormden dan wij aanvankelijk ingeschat konden hebben. Okay. En wat je heel vaak natuurlijk ziet, is dat klanten iets proberen te verdoezelen. Hè. Die doen net alsof ze... kleding verkopen, maar die gaan eigenlijk iets anders verkopen. Ja, dat soort klanten kun je direct afsluiten. Hm. Want die hebben klaarblijkelijk gelogen en zich anders voorgedaan. Maar er zijn ook andere partijen die een hoger risico blijken te zijn, dat wij het verkeerd ingeschat hebben. Ja, die geef je dan iets meer tijd om een andere leverancier te zoeken. En dan neem je op die manier afscheid van ze. Ja. En dat is wel het voordeel van dit soort diensten. Er zijn heel veel aanbieders in de markt, dus iedereen kan altijd wel ergens terecht. Maar goed, misschien nog even terugkomend op die limieten van de automatisering. Ja, Een van de belangrijke limieten is ook wel dus de risicoacceptatie van het bestuur. Daar hebben we het eerder ook al heel kort over gehad. Maar dat is toch iets wat je denk ik niet moet onderschatten. Want als je dus geautomatiseerd zoveel klanten aansluit elke dag en dit soort processen zo strak ingericht hebt, dan moet je als bestuur ook accepteren dat je er soms naast zit en dat je soms ook wel eens een klant geautomatiseerd kunt accepteren die inderdaad wel een fraudeur blijkt te zijn of iets anders blijkt te doen. En op dat moment moet je denk ik ook wel instaan voor de gevolgen en de consequenties en die accepteren en daar dan adequaat op handelen. En hoe kwam dat voor dan in de praktijk? Dat is inderdaad wel eens malafide partijen wel er doorheen kwamen die dus... geraffineerd genoeg zijn om een fatsoenlijke website te bouwen om onze controles te vermijden. En dan uit transactiemonitoring blijkt dat ze toch hele andere diensten verlenen. Mm-hmm, ja, oké. Dat begrijp ik. Maar wat betekent het dat het bestuur dat dan risico moest accepteren? Dat dus wel kan betekenen dat je ineens een klant binnen hebt die transacties doet die gerelateerd zouden kunnen zijn aan drugshandel bijvoorbeeld. En dat kan resulteren in een boete van een card scheme bijvoorbeeld. Ja. En dat je dan als bestuur niet in paniek raakt. Maar dat je dat accepteert als consequentie van de gestroomlijnde automatische processen, waar je 99% van de klanten heel goed mee bedient. Waren jullie goed in het precies definiëren van je risk appetite dan?
Ja, ik denk dat we dat wel heel goed gedaan hebben. Dus wij hebben dat globaal... Hoe deden jullie dat? Nou ja, dus als laag risico. Maar we hebben volgens ook wel heel specifiek gedefinieerd wat dat laag risico is. Maar als je zegt, we accepteren een bepaald aantal... of een bepaald volume aan creditcardboetes misschien. Waar lag wat jou betreft toen de grens? Of? Nou ja, we hebben uiteindelijk nooit een boete gekregen. Oh. In mijn tijd, van Mastercard Visa nooit. Dus onze controles werkte heel goed. Maar je had wel die risk appetite gedefinieerd. Ja. Waar lag die grens dan voor? Ik weet niet meer, die lag heel laag. Maar ook qua fraud rates en chargeback rates lag die extreem laag. Dus we hadden zelfs de deur verder open kunnen zetten, terugkijkend. Dus we hadden meer risico kunnen nemen dan we al die tijd gedaan hebben. Maar goed, er zit ook in discussies met de toezichthouder. Als DNB een keer langskomt en die vraagt klantdossiers op, dan moet je wel achter elk klantdossier staan. En dus je eigen geautomatiseerde proces. En niet op dat moment tot inkeer komen. Ik bedoel, je moet wel hier een keuze voor maken dat dit je aanpak is. Ja. En ik denk dat dat een hele goede aanpak is geweest. Maar ja, je moet dus wel als bestuur dat dus ook inzien, dat risico durven nemen. En ook instaan voor die risico's die je wel neemt. Waren jullie het daar als bestuur unaniem over eens? Of hoe, ja, nou ja, daar zag je dus wel dat wij inderdaad ook samen met de aandeelhouders het hier wel unaniem over eens waren. Okay. Je zag ook dat de aandeelhouders die zagen ook de waarde van ons geautomatiseerd proces. De waarde die we toevoegden in het klantsegment waar we in zaten. En ondanks dat we wel eens discussie hadden over toch wel higher risk sectoren, dat we toch vrij unaniem besloten het steeds dat niet te doen. Ik herinner me trouwens, nu plotseling tijdens dit gesprek, volgens mij ben je wel eens bij Radar in beeld geweest of bij zo'n consumentenprogramma, of was jij dat niet? Nee, dat was ik niet. Ik ben dan, nee. Was er wel iemand van Molly, dacht ik? Dat was voor mijn tijd, is Radar een keer onverwachts langs geweest. Maar dat ging dan voornamelijk over consumenten die gedupeerd waren van malafide webshops. Juist. Ja, en dat was het. En dat gebeurt wel helaas vaker. Dat je dus. We hebben zelf een zaak gehad met een Duitse partij die wasmachines verkocht. En die had gewoon een hele simpele site en die had een katvanger. En die verkocht wasmachines. Alleen die leverde niet. Maar ja, die wasmachines kostten wel €400 per stuk. Hield die klanten 2 maanden lang aan het lijntje door steeds te zeggen ja, levering is uitgesteld. Dus 2-3 maanden lang heeft die wasmachines verkocht en nooit geleverd en is met geld vandoor gegaan. Ja, en toen kregen wij dus van de Duitse justitie allemaal brieven thuisgestuurd. In mooie gotische letters. Waarin ik persoonlijk ook aansprakelijk werd gesteld voor fraude en witwassen van gelden. En dat heeft ons nog wel enige moeite gekost om dat allemaal recht te trekken. Hoe leg je dat uit? Ja, maar dat is dus wel uitlegbaar. Alleen dat zijn dus wel ook dingen die kunnen gebeuren. Ja. Ja, ik zit ook even aan terrorismefinanciering te denken. En ja. De FIU en ook de Nederlandse Bank hebben regelmatig gewaarschuwd dat met name stichtingen een rol zouden kunnen spelen in terrorismefinanciering. Werden stichtingen door Molly ook geaccepteerd? Ja. Of werden die wel als high risk gezien? Of hoe werkte dat? Nee, dat is altijd een lastig dossier geweest. We hebben altijd heel veel stichtingen geaccepteerd. Van oudsher. Vroeger gaf Molly ook korting aan stichtingen. We hebben duizenden stichtingen in de boeken gehad. Altijd. En dat waren allerlei type stichtingen van schoolgemeenschappen, dat soort zaken, kerkelijke stichtingen. Maar ook een heleboel moskeeën hadden we in de boeken en allerlei andere stichtingen. Allemaal high risk. Kijk, stichtingen zijn altijd high risk, want je weet niet wat ze doen. En je weet niet wat het doel van de gelden is. En daarmee vormen ze dus inderdaad een inherent hoger risico op terrorismefinanciering. En zeker als je ziet dat een hoop van die stichtingen gelden ophalen voor arme mensen in oorlogsgebieden, bijvoorbeeld. Dus heel veel stichtingen voorbij zien komen die geld ophalen voor Syrië. Of het Rifgebergte toen die protesten daar waren. Ja, goed, enzovoort. Dat is altijd wel een hele moeilijke. En als je dan gaat kijken van oké, hoe monitor je dan op die risico's? Nou, je kunt een stukje kun je doen in de klantacceptatie. Je kunt heel goed kijken, oké, wie zijn die bestuurders dan? Wat is hun leeftijd? Weet je, daar zie je ook wel een vrij duidelijk patroon. De meeste bestuurders van stichtingen die zijn 50, 60 of ouder. Je hebt vaak niet groepjes jongeren die bestuurders zijn. Zie je die wel? Wonen die toch wel in bepaalde delen van het land, bepaalde wijken enzovoort? Hebben die bepaalde connecties?
dan is het een hoger risico en dan weigeren we ze ook. Ja, op die manier gebruikt hij wel modus operandi om te kijken. Ja, de FIU heeft er hele mooie dingen over gepubliceerd, of gedeeld in ieder geval in de sector, over wat die red flags zouden kunnen zijn. Maar het transactiemonitoring op dat soort terrorismefinanciering is ontzettend moeilijk. Ja. Want al dat soort stichtingen die krijgen kleine donaties. Dus het zijn betalingen onder de 50 euro vaak. En vaak incidentele betalingen van consumenten. Dus wij hebben zelf heel veel allemaal netwerkanalyses erop losgelaten op die klantsegmenten. Om te kijken of wij duidelijke patronen konden vinden van of clusters, stichtingen die aan terrorismefinanciering deden of hoog risico vormden. Oké, daar keek je dus niet per stichting, maar meer een algemene analyse van je data. Precies. We hadden meer complexere en netwerkanalyse tools op een gegeven moment ontwikkeld. Kon je dat soort analyses ook aandragen bij de Nederlandse Bank als risicoverlagend? Ja, nou ja, het probleem is een beetje dat je dus wel de middelen hebt. Althans, je kunt dus heel veel analyseren en je kunt eindeloos analyseren, maar je weet vaak nog steeds niet waar je naar kijkt. En dat is een beetje het probleem, want wij zagen dan wel een heleboel donaties binnenkomen voor een stichting. En wij konden misschien dat die stichting classificeren als verhoogd risico. Maar ja, vervolgens betaalden wij dat bedrag uit op hun bankrekening bij een ABN of een ING. En vervolgens zagen we niet wat daarmee gebeurde. Nee. Dus we weten helemaal niet of dat voor terrorisme was of niet. Ja. En dan kom je toch een beetje in de problematische zone van ja, wat doe je dan met zo'n klant? Want ja, alleen maar omdat zij een misschien traditionelere lezing van de islam hebben bijvoorbeeld, wil nog niet zeggen dat wij ze moeten weigeren als klant. En dat vond ik zelf altijd een hele moeilijke. Van ja, oké, ze zitten in een bepaalde hoek, maar ze zijn niet fout, want daar is geen enkel bewijs voor. Dus wat doe je hier dan mee? Ja. En dat heb ik altijd heel moeilijk gevonden. Want ik vind ook niet kunnen dat je dat soort partijen allemaal weigert. Ook dat blijft dus risk acceptance, denk ik. Ja. Afsluitend, hoe zie jij de toekomst van de betaalindustrie en de toenemende regeldruk? Ja, nou, er is inderdaad een toenemende regeldruk. En wat je ziet is dat dat wel gepaard gaat met de volwassenwording van de sector. Je krijgt grotere betaalinstellingen die ook beter geëquipeerd zijn om met die regeldruk om te gaan. En dat maakt het ook voor nieuwkomers ontzettend lastig om toe te treden tot de markt. Er zijn echt barriers to entry zijn het geworden. Want je komt niet zomaar de sector in als kleine betaalinstelling meer. Je moet gelijk op zoveel vlakken en fronten moet je compliance op orde hebben. Niet alleen de due diligence, maar ook de data en zo. Dat is ook zo'n ontzettend belangrijk thema aan het worden. En wat voor data bedoel je? Ja, alle klantdata, hè, de GDPR. Om dat ook goed in te richten en dat beveiligd is, bedoel je? Ja, en dat helemaal in te richten in je systemen, je processen, je productontwikkelproces enzovoort. Dat je daar wel een organisatie van enig formaat voor nodig hebt om dat goed te kunnen doen. Ja. En dat vormt dus een barrier to entry voor kleinere partijen. Nog los van de hele vergunningsplicht, hè, waar ze ook nog aan moeten gaan voldoen. Moeten voldoen al. Dus dat betekent waarschijnlijk dat de schaalgrootte die wij zien in de sector alleen maar zal voortzetten. Uiteindelijk is payments en betalingsverkeer al een schaalspel. Hoe meer volume je hebt en hoe meer volume je door je systemen kan pompen, hoe beter. Nou ja, met dit soort dingen zal het alleen maar meer worden. Dus de acquisities en fusies enzovoort, die zullen denk ik doorgaan. Tot je een aantal grote partijen overhoudt. Hartstikke bedankt voor dit gesprek. Ik vond het zeer verhelderend. En ik kan vast voor de luisteraar toevoegen. We hebben al plannen voor een volgende podcast zelfs. Dus hou de podcastserie in de gaten. Ik hoop dat je genoten hebt van dit gesprek. En graag tot volgende keer.